prachtige beelden. Kampioenskeuring van de jonge hengsten. Hengsten worden opgesteld. Dames en heren, doorgedrongen tot de laatste ronde kampioenskeuring. We beginnen met Maurits 437. Hier staat Maurits 441. Norbert 444. Pier 448. Anders 451. Tjalle 454. Uldrik 457. Jalbert 460. Wiemer 461. Torben 466. En Alwin 469. We gaan instappen.
Zelfde procedure, kent het inmiddels. Maurits 437 mag de piste verlaten. Even halt houden. Maurits 441 mag in de piste blijven. Norbert 444 blijft in de keuringsbaan. Pier 448 mag de baan verlaten. 451 Anders blijft binnen. 454 Tjalle blijft binnen. 457 Uldrik blijft binnen. 460 Tjalbert mag de piste verlaten. 461 Wiemer blijft binnen. 466 Torben blijft binnen. 469 Alwin blijft binnen. Althans, ze gaan er nu allemaal uit, komen nog 1 keer binnen. 1 voor 1. 6 uur moeten we klaar zijn. Dus de jury is er vlat uit zometeen. We beginnen met 441 zo dadelijk. Maurits, gaat uw gang. Norbert 444. Oké, wacht. Doe het.
4:51 Anders. Sjalle. Olding. Drop the bass. Hier 61. Wiemer.
466 Torben. Albin. Een mooie muziek. Helemaal passend. Deze kampioenscheuring. Het is een beetje laat geworden. Ik heb nog een wijding straks in wachten. We zullen zien op de dag. Mogen wij handhouden. Dames en heren, het doek gaat weer vallen voor een paar hengsten. Te beginnen Maurits 441. Mag de piste verlaten. Norbert 444 mag binnen blijven. Anders 451
mag de piste verlaten. Tjalle 454 mag de piste verlaten. Uldrik 457 mag binnen blijven. Wiemer 461 mag de piste verlaten. Torben 466 mag binnen blijven. Alwin 469 mag de piste verlaten. Drie keer kwaliteit. 1 derde plaats, 1 reservekampioen en 1 kampioen. Louise Hoppe, Jan Hendricks, Harry Draaier, de mensen hier in het midden van de piste gaan het zo dadelijk vertellen. Ja, dames en heren, wat is dit toch een fantastisch kampioenschap. Wat hebben we toch beste paarden gezien, met name in deze laatste groep. Het was moeilijk te kiezen, want we hebben allemaal een eigen kwaliteit. Met deze drie vonden wij, wat de draf en stap betreft en qua paard, er bovenuit steken. En hier moet nu de kampioen voor worden. En de reservekampioen. Er is nog eentje die afvalt. We hebben het, ik begin even bij 444, dat is een mooi paard. We hebben met de eerste rubriek een elegant paard genoemd, voldoende stappen en best dravend, waarbij opviel dat hij zo mooi ook in balans blijft. 457, mooi paard wat er goed is ingegroeid, ook heel mooi bewegend. En dan 466, ja 466 Torben, ja. U was helemaal onder de indruk van het voorbeen, en dat ben ik ook wel. Maar wat ik zo mooi vond van dit paard, dat hij ook achterbeen erbij bleef. Het was niet zo dat hij helemaal van het achterbeen afliep, maar hij bleef er wel mooi bij. We houden in eerste instantie 2 paarden over en dan nemen we afscheid. Sneu genoeg, maar we doen het wel. Met name wat het postuur en wat het formaat betreft nemen we afscheid van Torben 466. We gaan opstellen, want we hebben er nog 2 in de baan. De kampioen en de reservekampioen. Graag opstellen. Dames en heren, woord aan de heer Harry Draaier. En dames en heren, wat hebben we hier nog? Twee schitterende paarden. En wat me opvalt, dat zal het ook heel veel gelijkenissen met elkaar hebben. Maar voor ons is er maar 1 kampioen die eigenlijk in beide presentaties, zowel in de rubriek als in de presentatie, de boventoon voerde. Mooi paard, schitterende beweging. Kampioen van dit jaar wordt 444 Norbert. Fokkers, eigenaren, kom erbij. Kom erbij. Kampioen jonge hengsten 2012, dames en heren, Norbert 444, de zoon van Sjerk Maalheerke, Fokkers-eigenaar TMG van der Zee en Sint-Jacobi parochie. Wat een dag. De reserve kampioen 457, Uldrik, De Dries Maaltjerk, gefokt bij R. Steenbeek in Haskerharne en de heer Bot, de eigenaar. Willy Bot komt binnen. De kampioen Norbert 444. Dit is het kampioenschap jonge hengsten. We zijn er nog niet. We krijgen nog de algemeen kampioen tot slot. 4 hengsten zo dadelijk in het laatste onderdeel.
Fokkers-eigenaren. Prachtige beelden. Kijk ook naar de schermen, dames en heren. En de jeugd ook betrokken bij deze prachtige huldiging. Kampioen Norbert 444. De heren Rollema en Wassenaar namens het bestuur van het KFPS betrokken bij deze huldiging. En daar komt nog een delegatie aan. Die hoort bij Norbert. Willy van der Zee uit Sint-Jacobi, parochie de Fokkers, eigenaren van Norbert 444. Zaterdag op de tribune. Daar zijn ze. En wie lacht. Die omarming. Kijk eens omhoog. Wat een feest. Dat kan maar bij één stamhoek in de wereld. KFPS. Dames en heren, Willy van der Zee, Fokkers eigenaren van de kampioen Norbert 444. En de reservekampioen Ulbrich 457. Wat is dit man? Keuringcommissie gefeliciteerd. Paarden gaan 1 eerronde maken. En dan komen ze meteen weer binnen met die andere 2. En dan weten we zo dadelijk wie de algemeen kampioen is. Moet weg. Dank u wel. Fokkers, eigenaren, blijven in de buurt. De heksten die blijven binnen zo dadelijk. Nog 1 eerronde. Willy van der Zee gaat weer richting de zijlijn. En dan gaan we de eerronde lopen met de kampioen. Jonge heksten, Norbert 444.